Goedenavond en welkom op de persconferentie na de wedstrijd Antwerp-Cercle. Antwerp verliest die wedstrijd met 0-1. We zitten hier zoals altijd om na te praten met beide coaches. Aan mijn rechterkant de bezoekende coach Frederik van der Biest. We gaan hem meteen het eerste aan het woord laten. Coach, wat is uw mening over de wedstrijd? Goh, ja. Ik ben vooral blij dat we vandaag een keer 3 punten kunnen meepakken naar huis als ik in een periode zit. Hey, 3 verliesbeurten aan elkaar en moet naar Antwerp. En nu spelbepalende speler is er dan ook nog een keer niet bij. De jongen met de meeste ervaring, dan slaap je een nacht of 2 niet goed voor die wedstrijd. Ga je een oplossing gaan zoeken. Want als je, ik denk dat David vorige week de wedstrijd gezien heeft tegen Tubies. We hadden veel werk deze week. Voor iedereen op de been te krijgen, zowel mentaal als fysisch. En dan is het niet onlogisch dat je een beetje zekerheid inbouwt. En zo zijn we gekomen naar Antwerpen. Een beetje zekerheid, iets meer zekerheid ingebouwd dan anders. En dat loonde gedurende 16 minuten. Antwerpen kon heel weinig creëren. Hij probeerde tegen te brengen, maar we waren niet zuiver genoeg. Dan scoren we op een pas moment, het ideaal moment. Als je op verplaatsing tegen een ploeg als Antwerpen, het ideaal moment om te scoren. En dan beslissen we van nog iets verdediger te gaan spelen. Omdat we hoopten dat ze met de lange bal gingen beginnen. Maar ik moet zeggen dat we het laatste kwartier 3-4 keer goed wegkomen. Ik zei, tot minuut 65 had je redelijk alles goed onder controle. Want dan moet je Doumbouya aan vervangen, dan heb je geen balvastheid meer. Arnhem is een ander type spits. Het is meer diepgang, maar daar kwamen we niet toe. En dan versterk je nog een beetje je middenveld door nog een lopende speler. En dan is het hopen dat die bal niet goed valt. En ik moet zeggen dat Van Damme ons vandaag zeker een punt oplevert. Dat is geen 3, want ik denk als Antwerpen op het pas moment 1-1 maakt, dan misschien nog weggeven. Maar oké, we hebben ook al een paar keer gehad dit seizoen. Dat ploegen tegen ons totaal in de wedstrijd staan. En toch 3 punten of een punt nog meesleept op het laatste moment. En vandaag is het een keer andersom. En ik ben er wel heel blij mee, want de toeval deugde dan nu ook niet. En dan nog een keer tegen een ploeg die ongeslagen was. Dus toch een verdienste ook. Ondanks dat het niveau van kwaliteit van spel misschien niet altijd even goed was. Goed, dankjewel en proficiat, hè, coach. Dan gaan we naar onze coach David Gerard. Graag uw mening. Ja, eerst mijn felicitaties voor Cercle. Ik denk dat we, als je niet scoort, kan je al zeker geen aanspraak maken op een overwinning. Als de tegenstander minstens 1 keer scoort. Dus ik dacht dat we een punt verdiend hadden vandaag. De eerste helft was iets te traag. Te weinig kansen gecreëerd vanuit een te traag tempo. Dat is geen probleem op voorwaarde dat het 0-0 blijft, hè, maar dat blijft het niet. En juist voor de rust, of liever gezegd, in de blessuretijd van de eerste helft wordt het 0-1. En dan moest het tempo sowieso omhoog. Dan hebben we geprobeerd van de eerste 10-15 minuten echt zoveel mogelijk naar voren te spelen en druk naar voren te zetten en in balverlies en in balbezit echt hoog, met hoge baks gaan spelen. In het eerste kwartier kregen we Cercle naar beneden, vond ik. Dan, zonder misschien nog echt uitgespeelde kansen, alhoewel dat we toch al 1 keer dichtbij waren de eerste 10 minuten. En dan, ja, dat was het laatste half uur eigenlijk. Als je het laatste half uur ziet, dan moet je altijd, minstens 1 keer kunnen scoren. Uit de vele kansen die we het laatste half uur gekregen hebben, ja, verdien je minstens een punt. Maar als je geen punt haalt, kan je moeilijk zeggen dat je 3 verdient. Dus ik denk dat we vandaag een punt verliezen. Zoveel kansen creëren, want we hebben toch wel wat kansen gecreëerd. En toch verliezen, dat moet heel frustrerend zijn voor de spelers. Hoe was het gevoel na de wedstrijd? Ja, hoe langer dat je zonder de eerste nederlaag zit, hoe dichterbij ze komt en misschien is het niet slecht dat we een keer verliezen. Ik zeg nog een keer, we verliezen een punt vandaag. We verliezen er geen 3, want als je verliest heb je nooit recht op de 3 punten. En ja, misschien is het wel een keer goed dat die nederlaag er is. Dan kunnen we onze rug rechten en kunnen we tonen dat we, hoe weerbaar we zijn naar de volgende wedstrijden toe. Ja. Ik denk dat er in het stadion ook buiten frustratie en ontgoocheling ook wel een gevoel van trots heerste bij de uitverkochte tribunes, omdat onze spelers dat ook alles aan doen. Ja, dat is juist. Die trots die zal een paar uurtjes duren. En,
Vanaf maandag, als je de krant openslaat, is er nog weinig, is er weinig trots. Hè. Maar vandaag kunnen we het ook zijn dat we er alles aan gedaan hebben en dat we geen zweetdieven in de ploeg hebben en dat iedereen er vol voor gegaan is. En soms slaat ik er mee en vandaag slaat het tegen. Op Lommel sloeg het mee en vandaag slaat het tegen. En, ik ben ontgoocheld samen met mijn spelersgroep. Maar we hebben de oorlog niet verloren, we hebben de veldslag verloren. En we gaan onze rug rechten en we gaan proberen voluit voor die 3 punten te gaan. Volgende week. Ja. Dank u wel, coach. Dan kijken we naar de pers. Fred, u doet een gouden zaak. Jullie slaat gisteren bij. Dat was je vandaag verliest het boeken toe. Dan moet je naar de juiste plaats gaan kijken, want iedereen wint. In principe moet je gelukkig zijn dat je wint vandaag, want alle ploegen achter ons hebben gewonnen, dus iedereen kwam op 21. Als je vandaag je verliest, dan sta je ook op 21 en dan... ik heb al geen nagels meer, dus ik ging er nog minder hebben. Op dat vlak is het zeker positief dat je wint. Maar oké, er was wel wat geluk mee gemoeid, maar oké. Dat mag een keer. Is Van Damme voor jou de man van de wedstrijd? Ik kan eerlijk zijn, maar nu is een keer tijd dat hij de man van de match is. Zoals al een tijdje geleden. Nee, dat is de man van de match voor mij. David, bij jullie veel kansen, maar geen doelpunt. Is dat een gebrek aan efficiëntie of pech of niks? Ik denk dat geluk moet je ook een beetje afdwingen. Hè. Het is niet altijd... ik vind dat we... dat ik scherp mag zijn als ik stel dat die bal die tegen de paal gaat, moet er iemand volgen. Dan moet je hem binnentikken, maar als je staat naar te kijken en een bal botst terug, keeper los nog 2 keer. En als er iemand dichter bij die rebound is, stikt hij hem binnen. Een echte spits, een zuivere goalgetter, die maakt 1/3 van zijn doelpunten gewoon inleggers. En we hebben alles geanalyseerd deze week. Van al onze doelpunten is er geen één inlegger bij. Dus dat is toch iets die een spits in C moet in zich hebben. En, ja, oké, dat ontbreken we, die echte efficiëntie. En een keer een frommel doelpunt, dat zit er niet bij ons. En dat heeft vooral te maken met het gehalte aan spits. Echt een pitbull, dat zit er niet in. Dat moeten we, als we het niet hebben, gaan we het er moeten proberen in te krijgen. Kun je dat erin krijgen? Je gaat niet zo van iemand bijlen natuurlijk, je moet het erin krijgen. Ja, maar je moet blijven op cameren op training. Hè. Als er een kans gemist wordt, kun je zeggen op training van ah, goed geprobeerd. Maar je kunt ook scherper zijn en je kunt ook zeggen, die moet erin. En ik denk dat we daar echt moeten naartoe gaan. Dat we een beetje scherper moeten zijn op training naar afwerken toe en in de wedstrijd komen. En dat we ook dat we wat strenger mogen zijn naar het afwerken toe. Training in kans missen 20 keer pompen, zoiets. Dat is van een paar jaar terug, hè. Maar er zijn manieren genoeg om de spelers scherp te zetten om echt gefocust te zijn op training. En, tijd van stiftertjes en van panna's en van als je niet te veel scoort, dus, gaan we het nog ter wereld uit. Sportief tikje die nederlaag, kan dat voor jouw groep een mentale tik zijn of is die sterk genoeg, denk je? Dat zeker niet. Het is een tik, hè. Om een cirkel op serieuze... achterstand, 8 punten dacht ik vast. Oké, we hebben het erover gehad in de voorbereiding naar deze match toe. Maar ik denk dat mentaal geen probleem zal zijn. Was het de eerste keer dat je naar de tribune bent verwezen? Ja, Antwerp wel, ja. Wat ging er fout volgens jou? Of wat was het probleem? Heb je nog altijd over die tribune? Ja. Wat ging er fout? Ja, kijk. Wat ging er mis? Waarom ik naar de tribune vloog? Ik stond er wat te gesticuleren en ik denk dat misschien voldoende was om... Maar ik heb zeker niets foutief gezegd. Een beetje theatraal gedoe, denk ik. Je bent er net lang weggebleven voor de persconferentie. Ben je iemand die dan veel zegt of juist weinig zegt? Nee, soms kun je veel zeggen door weinig te zeggen. Ik had er eerst veel gezegd door weinig te zeggen. Dus ik was bij de groep en moet ik hier polshoogte nemen en kijken hoe ze zich voelen. En na een nederlaag kan je veel zien in de kleedkamer zonder dat je daarbij veel hoeft te zeggen. Maar dat was de reden waarom ik ietsje langer weg was dan anders. Wat
Europese Union winnen. Zurich kan dat morgen ook doen. Ben je daar echt niet mee bezig? Of met de tegenstand? Of de tegenstand ook? De uitslagen liggen niet en kijk er toch naar. Hè. Dus, we gaan onze, ik denk dat we nu vooral, oké, de uitslagen slaan tegen, vorige week sloegen ze ook tegen voor ons. Maar ik denk dat het belangrijker is dat we tonen, we scoren de laatste vier wedstrijden niet zoveel. En ik denk dat we vooral naar onszelf gaan kijken en als we terug willen aanklampen bij de top, gaan we een beetje efficiënter moeten zijn en gaan we ons rendement naar omhoog moeten trekken. En ik denk dat we daar meer moeten naar kijken dan naar de tegenstander. Nederlaag kan dus wel ook iets goed teweeg brengen als het maar de juiste emoties naar boven brengt in die groep. Dat denk ik wel. Ik denk dat we uit die nederlaag een drive kunnen krijgen om volgende week voluit voor de drie punten te gaan tegen Koekzijde. Nog één ding, David, jouw keuzes, Dazenleren. Ik ga even uitleggen waarom Dazenleren en Wim Bon ben je nu wel in plaats van Massa om te beginnen. Ja, ik denk dat Dimitri meer offensieve impulsen heeft dan Pietro. Pietro is defensief. Hij is eigenlijk een centrale verdediger die vorige week en de weken daarvoor op linksachter speelde. Ja, Dimitri was net hersteld, of was juist terugkomend uit blessure. Die is vorige week zeer goed ingevallen en ik denk dat het logisch was als je iemand brengt de week daarvoor die het goed gedaan heeft, om die jongen dan voluit zijn kans te geven. Dus dat was de vervanging van Dimitri. En ik denk dat Stallone vandaag getoond heeft dat hij terecht een plaats mocht claimen bij de elf. Ik vond hem wervelend vandaag. Hadden we kunnen winnen of gelijk spelen, was hij voor mij de man van de match, maar dat was niet het geval. Dank u. Goed, geen vragen meer, dan kunnen we deze persconferentie afsluiten. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.